tegenwoordig is, hè? Ja, ze zit alle keer stront. Dus je wordt een kellekeuring, dan ga je je keel showen en dan gaat de jury die gaat gewoon eerste en tweede en zo het ziekje. En dan let ze volgens mij op hoe het kind is en de bouw wordt en zo. Zo'n soort dingen volgens mij. Het lijkt me heel leuk hè, want ik hier zag het nog nooit eerder doen. Dus ja, ik wil het nog wel heel graag een keer in doen met mijn keel. En hij heeft ook een hulpje, hè? Ja, mijn heid helpt me even. En doet hij het een beetje goed? Ja, wel. Een hele drokke. Van de morgen beteerd al het spul al je kleer zetten. Het maakt vaak op het laatste moment dan weer even. Dan redt ze wel altijd al een keer meedoen. Maar voor het eerst toen hier zijn zwager kreeg op deze dag hun trouwen plant. Okay. En daarvoor weer het wartfeest op dezelfde dag. Dus kwam nooit uit. Wat is de shampoo? Hier is de shampoo van Hinders. Oh. Ja, ik had ik een Hinder, dus ja, dat komt nou mooi uit. Ik ben echt helemaal wie het. Rechts. Echt dan weer? Ja. Maar je zou een plakje op zoekje op moment. Ja, maar ik zou een plekje op zitten. Oh, kom in. Net naar huis. Dan zie ik je beste plakje. Zeg, ik weet al een plakje. Daar heb je de letter P. Ja, oké. Oh, maar. We gaan die even lekker terug, meidje. Ik ga nou nog een jasselje en dan ja, nog wat spul in de stuttens. Ja, nog wat mooi, meidje. Ja, dat is het lekker, hè, meid? En dan is het samen de foam achterlangs. En dan doet het omheen staan. En dan spuit het er zo'n hoedenlakje. Hou je dat voor mij, Heid? Nee, dat hoeft er net Nee. uit toe. En dan... Misschien maar dat we broeken van Noor. Een pot gel zoek mij nemen, dat boos net. Ja, maar gel, dat droeg het dan net snel op. Dus ik dacht hier lang. Oké. Toen had ik er net weer aan gedacht. Hij heeft even lees van een prof. Ja. Dat wil wel een prijs winnen. Nou, om wie hoort dat net beslist, ja, Heid? Nee. Ik vind het, ja, het is wel leuk, maar ik vind het gewoon, zeg maar, ja, van de ervaring die je dan nog toch... Zo. Hoi, Paak en Beppe. Hoi, Mem. Ik wil me denk ik maar even klaar, want anders kom ik nooit weer op dieet. Denk ik. Ja, mag mij klaar. Ja. Mensen, goedemorgen. Hoorde ik jou niet tot en met 8 kleurwoordjes zou loskunnen? Nou, succes, hè? Ja, dank Doen je we wel. net helpen? Nee, daar ging ik net vanuit. Oh, ik heb geen flauw idee waar ik nou steen moet. Oh. Had hij zelf ook nog even... Ja, dat mat, hè? Gewoon wat netjes kleren hoor, dus, en zoals een wit blouse. Dus ja, dat kan je net maar de lezen en overal aan. Nee, hè? Nee. Wat moest je nou doen? Ik denk wacht of zo, ik ben er nog nooit eerder geweest, ik weet het net. Ik ren ook gewoon achter de oren hoor, dan zag ik wel wat, hoe ik naar rennen. Ik vreet je even wat onheid, hè? Ja. Heid. Nou, dan wil ik een publiekskampioen maken. Okay. Dus je moet wel een op me gaan stemmen. Dan moet je me even een briefje invullen. Ja, ja. Ja, kom door. Hey. Hoe gaat het? Ja, wel goed. Nee, net echt. Ik ren wel achter de oren hoor. Ja, je moet gewoon even kijken, je bent nummer 5. Okay. Dan gaat ook gewoon op volgorde de ring in. Oké. Nou, je moet gewoon proberen mooi naar de jury te kijken. Ja, als je loopt. Ja. En mooi zelf een beetje mooi lopen en het kalfje mooi het hoofd hoog houden. Ja.
En dan komt het goed. Ja. De rest is Pieter wel en die zegt wel wat je moet doen. Ga er maar in. Ga er maar in. Succes! Ja, dankjewel. Goed zo. Nee, net aan. Volgens mij ben ik 50 of zo. Dus ja, dat vind ik op zich wel mooi, want ik ga nog nooit eerder meedoen. En ja, ze deed het wel heel goed, ze ran mooi terug. Dus ja, ik ben heel trots op haar. Kom maar. Nou, we een beetje trots natuurlijk op de dochter. Ja, geen eerste prijs, maar die was hartstikke leuk. Dus ik geloof vast dat de volgende keer wij mij doen wel. En nou? Wat ging je nou doen? Nou, ik ga nog een stukje nog geen eten, want ik ga nog net eten. En ik weet net hoe laat we ongeveer naar huis gaan, maar ik denk dat we eigenlijk wel een keer naar huis gaan.